In het kader van 75 jaar bevrijding staan er tot en met 5 mei 2020 diverse activiteiten op de agenda. In deze uitzending een globaal overzicht van activiteiten die vanaf 12 tot en met 22 oktober plaatsvinden. En wij geven het woord aan Gerda van Stelten, voorzitter van de commissie Venray viert 75 jaar vrijheid. We hebben als commissie in het begin naar een thema gezocht waar alles aan opgehangen kon worden. En dat is Venray vrijheid, verdraagzaamheid geworden. En Venray vrijheid, dat snapt iedereen. En die verdraagzaamheid, die zit vooral in het verhaal dat de mensen in Venray enorm verdraagzaam zijn. Ook in de historie, met de instellingen die we in Venray hebben. We hebben een TBS, we hebben de migranten hebben in Venray, we hebben asielzoekers gehad. En op de een of andere manier wordt dat in Venray grotendeels, moet ik erbij zeggen, eigenlijk heel normaal geacht. We hebben contact met alle organisaties die wat organiseren. We gaan ook op zoek. We zijn zelf bij de TBS geweest bijvoorbeeld om te vragen of zij ook mee willen doen met dat verhaal. Nou, die gaan ook allerlei zaken organiseren, waaronder zij zijn bezig met een toneelstuk. We proberen organisaties met elkaar in verband te brengen. Omdat als je iets organiseert en een andere organisatie zou hetzelfde organiseren in dezelfde week, dan kun je het beter samen doen. En dat zijn dingen die wij vooral doen. Dat we echt één agenda hebben vanaf 18 oktober tot 5 mei. Die mooi in elkaar aansluit met herdenken, overdenken en vieren. Ja, er zijn nog wat activiteiten geweest. Toen Speulenschouwde, en ik spreek dat vast niet goed uit in dialect. Die is ondertussen achter de rug, was echt een geweldig evenement. De kick-off, 18 oktober beginnen we met de kick-off. Dat is echt een heel weekendfeest in Venray. Van vrijdagavond een korenconcert, zaterdagavond is er de MBSK Sint-Petersbanden geeft een concert. Zondagmiddag is er een concert bij Geisteren. Zaterdagmiddag op het Schouwburgplein is er van alles te doen. En zondagochtend hebben we de herdenking op het Engels Kerkhof. Want Venray is in tegenstelling tot vele andere gemeentes alleen door Engelsen bevrijd. En ik heb begrepen dat er ook een bijzonder iemand komt naar Venray tijdens het openingsweekend. Ja, dat klopt. Sir Kenneth Mayhew die komt. Dat is een Engelsman. En dat was toen de tijd pelotonscommandant van van de soldaten die hier Venray en de slag bij Overloon gevochten hebben. Die is 103 ondertussen en die komt naar Venray. Op initiatief van de Orkest Royal wordt er hier bij het monument een boom geplant en dat wordt de Sir Kenneth Mayhew boom. We beginnen om 12 uur met de ontvangst van speciale gasten, zoals Sir Kenneth Mayhew, de gouverneur en dergelijke. Daarna gaan we met die mensen hier naar het plantsoen. Daarna worden de Engelsen, ook alle Engelse bevrijders die van John Sleep en dergelijke, die komen ook. Die worden in een optocht met lege voertuigen naar het gemeentehuis gebracht. Daar is een besloten bijeenkomst. Er wordt wat gezongen, er wordt een gedicht gelezen, er wordt wat gespeeld en uiteraard zijn er toespraken. Maar dat hebben we afgesproken, de Petermaas gaat dat live uitzenden, zodat iedereen die daar niet binnen kan, wel mee kan kijken. We hebben de website Venray viert 75 jaar vrijheid, daar kunnen ze op kijken. Daar staat echt een hele agenda op met data's en allemaal. En dan kunnen ze precies zien wanneer, waar, wat gebeurt.